En wij doen verrekkers mooi samen met Saya Moren en Sanne van Kessel. Maar die achternaam van Sanne was eigenlijk ook een beeld van de stad in Limburg. Want wij gewoon naar Kessel toe. Ja, en samen met een hoop danseressen maken ze hun debuut op het TVK. Hier is met het nummer een dansfrequentie van Slovender, Milou en Elke. is wel super goed gedaan. Ja, Jonas, wat hebben we toch goed genomen? Bijna nemen we met Roy op de baan.